De verkoop van dit flesje smeerolie, Chem 2 ND40, voor 200 SRD. Dat heeft voor enorme problemen gezorgd voor de onderneemster, mevrouw Radha. Want dit allemaal, de verkoop, houdt u dat vast, de verkoop is geweest op 12 juni in de avonduren. En de persoon die dit heeft gekocht, die komt er pas na een week terug. Dat is dan op 20 juni. Geeft er aan dat er hier een datum op staat, 6/14/21. En de persoon gaat ervan uit dat dit dus vervallen is, dat het een zwarte kleur heeft. Heeft intussen de fles opengemaakt, dus de seal was gebroken. Dat de onderneemster aangeeft dat ze dit niet terug kan nemen, maar zij kan hem compenseren doordat hij een andere kan kopen. Dat was ook aan dovemans oren gezet. De meneer heeft dit dus toen bij de pomp gezet en hij wenkte toen naar zijn vrouw, zegt mevrouw Radha, in de auto. En daar begon het allemaal. Een hoogzwangere vrouw die er naar buiten kwam, een scheldkanonade, bedreigde mevrouw Radha dat ze dit op haar gezicht zal gooien. Kortom, de zaak is uiteindelijk beland bij de politie. Mevrouw Radha is er zelf aangemerkt als verdachte. Ze heeft zelf een nacht doorgebracht in het cellenhuis. En wat deze zaak nog erger maakt, is dat deze haar foto en de naam van de zaak, naam en toenaam, allemaal geplaatst is in de media en op social media. En dat schaadt nu de goede naam en eer van deze onderneemster. Vandaar dat ze na lang wikken en wegen, maar ook na adviezen bij de politie, heeft besloten om haar verhaal te doen bij TBN Prime Alert. Want het is een bekende zaak hier aan de commissaris Wijtingweg. En nu dit allemaal zonder verificatie, zonder hoor en wederhoor geplaatst is geworden in de media en op social media, schaadt het deze mevrouw. Wij hebben ook de camerabeelden mogen zien en we zien daadwerkelijk, niet dat wij eenzijdig dit verhaal brengen, maar we hebben de camerabeelden gezien en we merken en we hoorden ook de agressie die er kwam van de drie mensen die uit de voertuig stapten. En ze hebben daarnaast ook nog ondersteuning gehad van een vierde meneer die de onderneemster ook nog bedreigde met de dood. De onderneemster die heeft gemeend vanwege privacyredenen dat haar gezicht niet in beeld komt. Maar u hoort haar haar verhaal vertellen. Het was woensdag 12 juni dat de station al gesloten was. Welk tijdstip was dat? Het was ongeveer 8:30 in de avond. Ja. Ik was al binnen en plotseling hoorde ik een getik op de voordeur van mijn shop. En nu keek ik even naar buiten en ik zag een man en een hoogzwangere vrouw buiten staan. Dus ik wist wel van, zijn klanten misschien die geholpen, toch nog geholpen willen worden. Dus ik zag mensen buiten en ze zijn naar binnen gestapt en, als klanten. En ze zeiden me, hebben me voorgehouden dat ze naar een smeerproduct zocht. Ik heb hen toen gevraagd van, gaan jullie het servicen of gaan jullie het hervullen? Die meneer zei me van hervullen, maar mevrouw, ik heb op dit moment niet zoveel geld. En toevallig had ik, omdat ik al gesloten was, dus dan had ik mijn postapparaat, alles. Ja, had ik mijn postapparaat, alles had ik al uitgemaakt en zo. En dan zei ik van, oké, hoe duur moet het zijn? Zei die meneer van, ongeveer een 200 SRD. Zei van, toevallig heb ik eentje van 200 SRD. Het is wel bekende en een gangbare. Hier is een goede, dus deze kan je wel gebruiken. Hij heeft me alleen gevraagd of het voor gasoline is. Ik zei van ja hoor, u kunt het lezen op de etiket. Hij heeft gelezen, met hun eigen keus betaald. En dan zijn ze uit de shop gegaan, dus ze zijn al geholpen. Na een week, op donderdag 20 juni, zat ik voorin bij de pomp. Want ik werk daar. En tegen zo 7:15 in de avond is dezelfde meneer weer verschenen op mijn complex of gekomen naar mij toe. Hij liep naar mij toe bij de pomp. En hij zei me van, mevrouw, deze smeerolie is niet goed. Toen heb ik die meneer gevraagd, maar hoe vindt u dat het eigenlijk niet goed is? En hij zei me van, ja, deze smeerolie is zwart en het is vervallen. Toen heb ik die man voorgehouden van, kijk, is dat ziel wel gebroken? Hij heeft me gezegd van ja, dat ziel is al gebroken, maar dat ding zit er zwart in. Ik zei van kijk, ik heb
geen idee welk kleur het is. Maar ik heb zoveel verkocht met een kartonnen geweest en zo. En ik heb nooit een klacht gehad. Maar zoals u zei van, nee, toen heb ik gevraagd, maar wat wenst u eigenlijk? Dan zei hij me van, ja, ik ga het inruilen. Ik zei van, kijk, als u die ziel heeft gebroken en je komt na een week, dan ga ik je niet meer kunnen helpen ermee. Want dat is onmogelijk. En u zegt dat het zwart is, maar hij heeft me niet getoond op dat moment dat het werkelijk zwart was. Dus ik weet niet, ik beschuldig niemand, maar ik weet niet hoe dat ding eruit zag of zo. Hij heeft me niet getoond. En ik kan maar gewoon zeggen van, ik weet niet wat voor vloeistof erin zat. Dus het was geen ding van iets dat ik voor hem kan inruilen of bijbetalen of zo. Toen liep ik met alle uitleg en zo, bijna ongeveer om 5 minuten zo gesproken, liep ik samen even met hem, want hij zei me van ja, dan gaat hij het niet meenemen en zo, hij gaat het net daar zetten bij de pomp. Ik zei van kijk meneer, u heeft betaald ervoor en u gaat het ook niet kunnen accepteren, die ziel is gebroken en zo. En u dient het wel mee te nemen of zo niet, dan ga ik het weggooien. Maar kijk, ik heb ook anderen op de tafel, misschien als u geïnteresseerd bent, dus dan kan je misschien bijbetalen. Snapt u? En dan zou ik toch helpen dat hij bij kon betalen. Maar intussen merkte ik op dat hij niet op die tafel keek, maar hij wenkte aan die vrouw. En toen heeft die vrouw uit de auto gegild van, gooi dat spul op dat vrouw zijn op die vrouw haar gezicht. En daar heb ik daarop gereageerd van, mevrouw, u kunt zo niet praten. En dat kunt u nu maken of dat kunt u nu doen, want ik heb uw man net uitgelegd van dat het geen vervallen product is. Het is de productiedatum erop. Ze ging te agressief tekeer, ik weet niet, ja, ze is gewoon seconde geweest, gerend uit haar auto. Ze heeft die smeroliefles gepakt, gerend naar mij toe en bedreigde me van... Dit ding ga ik op je gezicht voor je gooien en daar ga ik je lelijk mee maken. Intussen zat er nog een oudere vrouw op de achterbank van die auto, wat ik niet had gezien. Zij is ook uitgestapt. En ik was omsingeld met 3 mensen. Die man hield mijn hand vast. En ik als ondernemer, ik was op dat moment alleen op het complex. Toen heb ik voor mijn eigen verdediging, want ik zie niet wat je erin hebt gebracht. Als je me die uitspraak voor mij hebt gemaakt, je gaat zien hoe ik het op je gezicht voor je gooit om je lelijk te maken. Ik zie niet of je een zuur van me erin hebt gebracht of wat jouw plannen zijn. Weet ik niet, ik beschuldig niemand, maar ik weet het niet, vrees ik al. En natuurlijk, voor mijn verdediging heb ik mijn vuistvuurwapen bij mij. Ik heb het alleen tevoorschijn gehaald, meneer Ganesh. Niet dat het gespannen was, niet dat het getrokken was, want ik heb opleidingen gedaan, ik heb mijn vergunning. Niet dat ik mijn vinger op de trekker heb gezet. Snapt u? Dus dat alles is gaan afspelen. En ze ging continu tekeer, maar ik heb alleen tevoorschijn gehaald om er op een andere gedachte te brengen. Ik heb alle camerabeelden en op die camerabeelden is het duidelijk te zien van hoe agressief dat vrouw reageerde. Ik liep naar achteren bij die andere pomp die van mij nu dus defect is of weggehaald is, naar de andere pilaar toe. Al die 3 hebben me omsingeld. Intussen zag ik, die oude vrouw ging tekeer met mij. Ze gingen vies en vuil uitschelden. Snapt u? En het, ja. En dat allemaal om een fles smeerolie? Om een smeerolie, ja. En ik snap daar even niet van, je gaat mij vies en vuil uitschelden. Of als vrouw scheld je een andere vrouw vies en vuil uit. Ik weet niet of ik die uitspraken mag maken, welke scheldwoorden ze heeft gebruikt. Liever niet, ik bedoel, ja, dit is, ja. Ja, snap je? Maar dat was het ook niet feit zo... Feit is, wij hebben ook gekeken naar de camerabeelden. Ja. En we merken heel veel agressie. Ja. Bij de mensen die in feite dat spul hebben gekocht. Ja, klopt, ja. En zo dan, ze renden naar die auto toe. Ze kwam met iets. Intussen, hun familie, zijn van de omgeving. Die hele familie zag misschien het gebeuren op het complex, want het is een open complex. Iedereen zag ik gewoon zo plotseling op mijn complex aankomen. Ze is gerend bij een heer met een rode trui. Ik probeerde in mijn shop te lopen. En die meneer komt. Ik ken die mensen, omgeving mensen van hun gezicht. En hij zei van me van, ja, je weet niet tegen wie je hebt en met wie je hebt. Want ik ga je net hier kunnen doodkappen.
Ik heb me gehaast om in mijn shop te komen. U heeft het net ook op de camera wilde gezien. Alle vier mensen tegen één. Alle vier staan voor mijn shopdeur daar. Nog steeds met hun bedreigingen. Mijn mobiel had ik in mijn hand. Intussen dat ik bij die pilaar stond al dat ik omsingeld was met die drie. Had ik mijn vuistwapen ook al teruggezet. Had het eigenlijk de doel bijvoorbeeld om er te schieten of een losse schot. Weet je. Dan had ik het al gedaan. Maar er is geen enkel moment in u opgekomen van nee. Ik voel me bedreigd, laat me de politie bellen. Ja, dus ik probeerde continu, ik had die mobiel in mijn hand. Mm-hmm. Maar de manier waarop die dame op me afkwam, dus dan kreeg ik niet eens de kans om mijn mobiel zelf te unlocken of ja, om de politie te bellen. En we zien op de camerabeelden dat ja. Ze provocerend naar u toe was. Precies, precies. En dan ben ik toen binnengelopen en binnen voor de deur gaan ze toch nog te keer. Snap je? En mijn mobiel heb ik in mijn hand. Ik probeerde drie keer 115 te bellen. 115 heeft niet opgenomen toevallig. Heb ik geprobeerd om leiding politiepost te bellen. Ze zijn van die shop, daar zijn ze weer teruggelopen naar hun auto's, schelden en zo. Maar ik heb niet meer gereageerd van wat ze allemaal zeggen of uitschelden. En dan heb ik leiding politiepost gebeld. Toen ik daar heb gebeld, ik zag evenwel dat die mensen op het complex nog waren en die families van hun, ze spraken daar. Ik denk, ik weet niet precies wat ze hebben gesproken, maar ik zag dat auto wel wegrijden. Maar in tegendeel wist ik niet dat ze met een valse beschuldiging zullen aankomen om een aangifte te gaan doen, terwijl zij zo tekeer is gegaan. En heb ik de politieagenten gebeld, leiding politiepost heeft opgenomen en ik heb hun mee verhaal, of ik deed mee hun verhaal en ze zeiden me, van mevrouw, u weet dat we telefonisch geen aangiftes nemen. U gaat sowieso persoonlijk langs moeten komen, want we zijn eenmaal 24 uur open. Ik heb toen gezegd van oké, is goed in orde, maar het gaat me even duren, misschien een half uurtje of drie kwartieren, omdat ik alleen ben. Ik had spullen buiten, ik moest alles even ontruimen, weet geldzaken en zo. En ik moest mijn dochter bellen om vlug om die camerabeelden te voor me komen halen, dat ik op mijn mobiel kon krijgen en daarmee te gaan rijden naar leiding politiepost. En toen zei die agent van ja, we zijn tot zo laat, we zijn eenmaal 24 uur open en die mensen zijn al hier. Dus je dient wel persoonlijk te komen. Ik zei van oké, is goed in orde. Ik heb intussen alles gedaan wat ik moest doen. Binnen een half uurtje zo was ik al daar op leiding politiepost. Het was bijna half negen, over half negen zo. En mij is toen daarvoor gehouden dat ik buiten moest staan omdat die tegenpartij binnen zat. Ze waren al bezig met een procesverbaal neem ik aan. En ze zijn over 10 of ongeveer 10 uur weggegaan vandaar. Toen pas ben ik binnengeroepen. Ik heb geprobeerd om mijn beelden te tonen. Mijn verhaal te doen, maar ik heb de kans niet gehad. Want zij hebben me al zo vlug aangemerkt als een verdachte. Ja, want u bent een verdachte en het is al over 9. We gaan je niet kunnen verhoren meer. En de inspecteur is niet binnen. Plotseling zijn er 3-4 agenten tegelijk om me heen gekomen. Ze zeiden me van ja mevrouw, je moet even meewerken en zo. Je moet alles van je, en ik had mijn vergunning ook meegenomen. Je moet alles gewoon hier afstaan. Je tas, je geld, je sieraden, alles moet je weghalen en zo. En dan, we krijgen straks een telefoon van de inspecteur van wat er met u zal gebeuren. En ik zei nog maar van, ik heb mezelf niet aangemeld. En een van die agenten hoorde dat hij zei van ja, ze heeft zichzelf aangemeld. Dus dat kan je op, ik had zo een formulier ontvangen waarop ik kon lezen. Dat ik als verdachte ben aangemerkt en zo, dus een aanhoudingsbriefje. Hè? En dat daarop moet gevuld worden. Ik zei van ik ga niks tekenen, want ik heb me niet aangemeld. Ik heb ervoor dat het geval is gebeurd, heb ik gelijk naar jullie toe gebeld. Jullie hebben me zoiets gezegd en ik ben met mijn beelden en met mijn bewijzen en met mijn verhaal ben ik gekomen om mijn aangifte te doen. En ze wouden niet naar me luisteren. Ik mocht mijn dochter niet bellen, ik mocht niemand bellen. Ik zat op het politiebureau en op den duur hebben de agenten een telefoon gehad, denk ik hoor, van de inspecteur. En ze zeiden me, ze hebben me voorgelegd van, ja mevrouw, u zal voorgeleid worden naar Geersleid. Met dat waarvoor dan? Zal ik dan maar daar verhoord worden? Ja, u zult daar verhoord worden. Dus ik ben met het idee dat ik daar verhoord zal worden. Ze zijn ongeveer 11 uur in de avond gekomen om mij voor te geleiden naar Geersleid. Ik zat daar op het bureau en ik zag van, het is al bijna 12:30, kwart voor 1. Dus ik zag agenten daar, maar ik heb hem gevraagd van, wie zal me verhoren? Mevrouw, we weten niet eens
waarvoor u naar hier toe bent voorgeleid en we weten niets van uw verhaal. Dus de verhoor zal pas morgenochtend plaatsvinden en terug en zal u voorgeleid worden op Leiden Politiepost. En dan gaan ze je daarvoor horen. Maar dan waarvoor ben ik hier dan? Ja, omdat je als een... Ze hebben ons ook niet doorgegeven van wat het een voorval is. En je bent aangemerkt als een verdachte. Op den duur, tegen zo 1:30, 2:00 in de avond. Wat het ergste was, dan zonder mijn verhaal te doen. Zonder dat ik... ze wisten wel dat ik van het werk kwam. Ik heb niet gegeten. Ik bedoel, van ik heb mijn medicijnen niet ingenomen en zo. En ik ben een bloeddrukpatiënt en zo. En ze hebben me gebracht en gezegd mee dat ik moet meewerken en in de cellenkamer gaan plaatsen. U mag op Geersvliet ook geen telefoontjes plegen? Niets, niets. Want alles hadden ze van me hier afgenomen op Leiden Politiepost. Niets was bij mij. Gewoon niks. Later heb ik begrepen dat mijn kinderen daar begonnen te bellen. Ze hebben de Leiden Post gebeld. Ze hebben hun gezegd van, of mijn dochter voorgehouden. Ja, je moeder is een... voorgeleid naar Geersvliet en ze zal daar verhoord worden. Dus ze bellen gewoon daar op het bureau. En hun is een oog gezegd van ja, ze zit hier. Terwijl ze mij al in de cellenkamer had gezet. En dat was gewoon te erg voor mij, want ik verdien dat niet. En u heeft op die beelden zelf gezien wat die dame allemaal met mij heeft uitgeflikt. En de volgende dag ben ik gekomen. Nadien is er een verhoor gedaan. Ik heb mijn beelden gewezen. De inspecteur heeft me vragen gesteld. Ik heb precies gezegd van wat er allemaal gebeurd is. Ik heb die beelden gewezen. Hij vindt van oké, u bent wel vrijgesteld en zo, maar je wapen zullen we intrekken. Maar oké, die deel begrijp ik wel, want een onderzoek mag. En ik weet van dat ik geen feit ermee heb gedaan, dus ik heb meegewerkt, snapt u? En heb ik het zo gelaten. Ik ben teruggekeerd tegen zo 2:30 in de middag, dus het was ook geen dag meer omdat ik kon werken. Ik heb RBI gebeld en de maatschappij gebeld om hun door te geven van kijk, ik zit in een andere omstandigheden en voor vandaag ga ik niet kunnen werken, want ik moet ook focussen, ik heb niet kunnen slapen en zo, ik moet tot rust komen. Was geen probleem, maar dan ben ik thuis gebleven. De volgende dag ben ik wel gewoon aan het werk gekomen. Toen ik aan het werk ben gekomen, kreeg ik plotseling 2 tot 3 telefoontjes. Mijn dochter belde me ook op, familieleden, kennissen van mijn vrienden, iedereen begint me op te bellen. Van ja, we zien een foto van u op Facebook en met de nieuws daarop geplaatst. En toen wist ik het al van, dit ding is verkeerd. Mijn dochter is gaan natrekken. Ze heeft ook een contact opgenomen met Waterkan, want Waterkan had het geplaatst. En toen bleek het dat het een dochter is van een zeer bekende politicus. We gaan geen namen noemen. En het kwam via daardoor. En zolang ze, ik weet niet of ze hebben gewerkt, meegewerkt of toestemming was van de agenten of van de politie of van de inspecteur, weet ik niet. Maar dat ding was al geplaatst. Nu vind ik ervan, ze hebben mijn naam geschaad, mijn bedrijf geschaad. En van alle consequenties van die. Snapt u? Dus ik vind het erg. En ik ben, toen dat ik dat nieuws ook zag, het is mij een screenshot gestuurd. Dan heb ik geprobeerd om Leiden Politiepost te bellen. De inspecteur was er niet. Ik ben gereden naar daartoe. De agenten daar hebben mij voorgehouden van, ja mevrouw, je moet zich niet focussen op het nieuws. Wat buiten nu is gekomen of zo, of wat op de nieuws is geplaatst en zo. Ik zei van, maar waarom dan? Want het gaat nu over mij persoonlijk. Ik ben een onderneemster en ik bedoel van, mijn reclame of mijn reputatie wordt nu slecht, verslecht. Snapt u? Ja, je moet je niet focussen en zo, want dat ding, dat zaak is in onderzoek en zo. En de inspecteur is niet binnen, de buurtmanager is niet binnen, de hoofdofficier is niet binnen. Of het nou waar was, weet ik niet. Ik ben teruggekeerd en ik zag van, of het leek me van, het klopt iets niet. Ik was ontevreden. Ik ben geweest naar OPZ. En toen heb ik als hoofdofficier daar mijn verhaal kunnen doen. Ik heb het bewijs, alles heb ik gewezen en zo. En hij vond het ook erg. Hij zei van, mevrouw, ik ga gelijk contact nu opnemen met de inspecteur daar. Of aan een zekere hoofdofficier. En je kunt hem bellen. En er wordt een brief voor u gericht naar een PG. En het komt in orde, alleen moet u rustig houden. Ze zei van, oké, is goed, want ik moet sowieso meewerken.
En ik heb, toen heb ik die hoofdofficer gebeld. Ik heb hem alles gezegd. Hij zei van ja, het was wel duidelijk om te zien van toen hij dat ding zag, want ze waren met dat ding ook daar, van dat het niet over een vervallen product ging, maar het ging voor een productiedatum. En hij zei me van het kwam goed en zo heeft me zo'n beetje uitleg gegeven van waarom ik voorgeleid was. Omdat er geen vrouweninrichting dus daar op leidingpolitiepost is, dus daarom en zo. En, maar hij had het ook niet verwacht dat ze me in de cellenhuis zouden zetten of cellenkamer zouden plaatsen. Dus hij heeft wel zijn verontschuldiging geboden. En hij zei me van ik moet me rustig houden, maar ik zei van ik ben geschaad aan mijn persoonlijkheid en zo, mijn bedrijfnaam, alles, de maatschappij ook, snapt u? En dan zei hij me van, hij heeft geen woorden meer of te veel meer om te zeggen wat het mij is overkomen en dat het zo op de nieuws is geplaatst. Hij zei van, er is intussen al een buurtonderzoek gedaan en tot nu toe is alles goed of een woord gegeven over u. Dus het gaat een procedure zijn. Maar sowieso komt alles in orde. Dus dan heb ik het daarbij gehouden. En ik heb hem wel aangegeven van kijk, omdat ik steeds, gisteren nog, dat ik steeds zie dat er op TikTok wordt geplaatst. Hele vele reacties en zo. Op FB, overal. En het is onacceptabel voor mij. Dus hierbij heb ik gedacht om naar jullie toe te bellen. En ik heb de hoofdofficier ook aangegeven dat ik mijn verhaal wel graag wil doen. En hij zei van, hij vond het niet erg. Hij zei van, oké, is goed, maar ik moet wel voorzichtig zijn. Want ik ken die mensen niet, alleen van gezichten en zo. En wanneer het blijkt nu dat ze iemand is van een groot politicus, dan weet ik ook niet met mij wat met mij hier kan gebeuren. En ik ben alleen op het complex om te werken. Dus dit is mijn verhaal. Ja. Ja. Dus wat moet u nu precies doen? Dat bij de politie is rond? Het onderzoek en zo bij de politie is rond? De hoofdofficier had me gezegd van ze zouden het gisteren afronden, gisteren was dinsdag. En mijn wapen zou eigenlijk naar het parket gestuurd worden en natuurlijk zou de hoofdofficier een brief sturen naar PG. Dus het gaat, de recherches zijn geweest, dat was ook gistermiddag. En camerabeelden heb ik vrijgegeven, want ze hebben het op een stick meegenomen en dan gaan ze even bestuderen, kijken hoe en wat die dingen zijn gebeurd. En dan gaan ze me terugbellen, maar binnen die 3 weken. Mocht er zijn dat er binnen die 3 weken dat ik niks hoor, dan mag ik de hoofdofficier wel contact opnemen.